En dan in de druk gaan we aanpassen. Wat is dat dan hier? Dat zijn gewoon de tijden. De tijden van inademen, de tijden van uitademen. De rug begint te happen en dat je dan een opgezwollen buik krijgt. Het is dan het beste dat het dan assisteert ook altijd de rug Ja. En inderdaad, als je met twee zit, komt er één melken en dan snapt het niet. Nu doe je zo, hè? Ja. Dus dit is de ritme.